Paquet, 11 december 1957 tot 25 maart 2017. Natuurgenezer, kruidenkenner. Severinus Orlando Stefanius Smit Paquet was de zoon van Alexander Samuel Smit en Rolientje Arnolda Leisberger. De familie Smit was van ouds bekend met natuurgeneeswijzen en de medicinale flora van het regenwoud. Deze kennis kregen ze door orale overlevering en voorouderlijke dromen. Vader Alexander, wiens roepnaam Paalike werd verbasterd tot Paquet, begon aan de Meursweg in het district Para in 1978 een eigen praktijk. Zijn kennis, maar ook spirituele kracht droeg hij over aan zijn zoon, die in 1988 eveneens onder de naam Paquet de kliniek overnam. Als natuurgenezer was Paquet gespecialiseerd in het genezen van gewrichtsaandoeningen en gecompliceerde botbreuken. Al befaamd in Suriname werd zoon Severinus internationaal bekend door het boek De Groeten aan de Koningin, Reis door Suriname in 2007, van de Nederlandse wetenschapsjournaliste Karin Anema. Daarin beschrijft zij hoe Paquet haar zoon geneest van een zeldzame botziekte die ongeneeslijk was verklaard door artsen. In 2009 kreeg Paquet de Gaman Gasong Matoya Award.